Wat zei je? Richting de scheiding met zijn vrouwen. En die had een vrouw maar hij heeft niet, hij had als wij niet gesproken. Nou ben ik een afgesproken dat mijn man kijk de rente mee kan. Nou, daar is het. Ze willen daar eerst opgelden voordat ze beslissingen kunnen. Dat is allemaal kut. Ik heb dat nog nooit gezien. twee mensen.